De bollevelden lagen onder een lelieblank sneeuwdek toen de 5-jaarlijkse tentoonstelling Winterflora in Haarlem werd geopend door de tulpenkoningin, die vergezeld was van jonkheer Van Nispen tot Pannerde, de voorzitter van de Koninklijke Algemene Vereniging voor Bloembollencultuur. Zo begon daar in de Spaarnestad een vroegtijdige lente die zich in al zijn schoonheid had uitgespreid over een oppervlakte van 1200 vierkante meter. Freesia's, hyacinten, tulpen, narcissen, bolbloemen met poëtische namen doen hier de bezoekers de grillen van de Nederlandse winter vergeten. De kwekers hebben hier bewust hun fleurige producten uitgestald in de periode waarin het moeilijkst is gebroeide bolgewassen in goede kwaliteit naar voren te brengen. In die opzet zijn ze geslaagd. Dat zegt hier elk tentoongesteld bolgewas in de bloemrijkste taal. Bollentijd in januari. Dat wonder ondergingen we op de Winterflora 1959, terwijl de natuur in de Bollenstreek nog zijn winterslaap deed. De werkzaamheden aan de pijpleiding van Rotterdam naar Keulen, die een aftakking van Venlo naar Wesel zal krijgen, vorderen in een gestadig tempo. Op het ogenblik zijn de mannen die dit gigantische project uitvoeren bezig in de vette klei tussen de Zuid-Hollandse dorpen Strijen en Schravendeel. Mensen en machines graven een diepe geul voor de 60 centimeter dikke buisleiding waarmee enige oliemaatschappijen het Rijn- en Roergebied willen tegemoetkomen in de toenemende behoefte aan ruwe olie. Het kan dooien, het kan vriezen, maar dit karwei dat op 1 juli 1960 gereed is, mag niet stilstaan. In het barre winterlandschap gaan de werkers door als koudbloedige wezens van een andere planeet die slechts één doel hebben, de leiding. Voor deze leiding, die een totaallengte van 300 kilometer zal hebben, werd reeds een fragment van 1700 meter lengte onder het Hollands Diep doorgetrokken. In de drassige Hollandse grond is het gevaar van corrosie groot. Daarom worden de buizen voorzien van een beschermende bovenlaag. Bulldozers maken een begin met de afwerking, die zo zal zijn dat er in het landschap niets meer van een leiding te bespeuren is. Hoe zwaar tenslotte hun taak ook is, ook voor deze mannen geldt, geld verzoet de arbeid. Aldus begroeten ons de 3200 dieren die samenhokten in de Haagse dierentuin, waar de Koninklijke Nederlandse Vereniging Avicultura haar 63e tentoonstelling hield. Tot de 36 soorten hoenders die op deze expositie vertegenwoordigd waren, behoorde ook de Indische vechthaan, een echte felle kemphaan. Zeldzaam in Nederland is de naakthals, met zijn minder aanlokkelijk décolleté. Een donkere Indische vechthaan en een moderne Engelse vechtkriel toonden enige toenadering ter wille van de film. Dat er vele aantrekkelijke kippen zijn, werd door Avicultura nog eens op overzichtelijke wijze aangetoond. Maar ook tal van welgevederde duiven waren er te zien, die evenals de andere hier tentoongestelde dieren uitsluitend door amateurs werden gefokt. Deze sportfokkers letten allereerst op het uiterlijk schoon van hun klein vee. Een zwartbonte Lotharinger en een wijsneuzige Madagascar-ram, een sneeuwwitte Angora en vele andere konijnenrassen vulden een aparte zaal in de Haagse dierentuin die 3 dagen lang de schatten toonde van Avicultura, dat met deze expositie prachtige propaganda maakte voor de sportfokkerij.
De paardensportliefhebbers in stad Groningen behoefden maar een beetje sneeuw te hebben of ze organiseerden een groot concours voor arresleden en looikes dat ten overstaan van honderden toeschouwers in het stadspark gehouden werd. Er deden aan deze wedstrijden 22 combinaties mee, die, of ze nu groot waren of klein, een keuring moesten ondergaan om een startvergunning te krijgen. In de afdeling Arre bespannen met 1 paard wonnen dit fraaie paard en zijn vrouwelijke aanhang de eerste prijs. Looikes zijn baksleeën die niet in de oven, maar over de sneeuw schuiven. Van de 9 eenspannen die in deze klasse uitkwamen, spande de combinatie Mellema uit Beerta de kroon. De met 2 paarden bespannen looikes en arresleden kwamen tegelijk in de strijd. Bij de arresleden werd hier de combinatie Hemmes uit Groningen winnaar. Groningen had zijn wintergenoegens, Friesland had ze ook. Stoere famkes bonden in Spannenburg eerst de schaats en toen de strijd aan op de korte baan die voor en tegen de wind genomen moest worden. Ook hier reed er wel eens een scheve schaats. In sommige races verloren de Nooren, want die waren er ook, het gladweg van de Friezen. En dan bedoelen we daarmee de schaatsen. In een typische stijl die klauwen wordt genoemd, streden hier 15 dames om een prijzentotaal van 250 gulden. En zo ging het ook in tientallen andere steden en dorpen van Friesland, dat volop profiteerde van de eerste winterse periode van het seizoen. En Friesland was zelfs nog niet van het ijs toen het zo ging doen. Die Friezen zijn tenslotte niet alleen verzot op ijsgenoegens, maar ook op de watersport.